Het zou de reetrietempel van Nederland worden. En ik alweer de sentimenten en de tjenstaan grut vanuit benammen Friesland, dagskeersen KNSB en NOC-NSF voor Almere. En nou is die bel uit naar spatten. Er is net genoeg geld. De gevolgen voor Tialf binnen nog net heel wis, maar dat er geen grote wedstrijden in Almere houden worden zullen, dat is nou wel wis. Voor deputaire Hans Konst prachtig nijs. Hij is blied. Nou, ik ben vooral heel erg wies, maar dat wij nou vanuit Tialf weer goede dingen doen kunnen voor het rieden te geren met de KNSB. Ook de directeur van Tialf, Elko Derks, is uit te schroeven. Het biedt weer perspectief voor de baan op het Jereveen. Wij zijn zeer blij met deze duidelijkheid. Het ging ons om duidelijkheid. En het is natuurlijk geweldig dat ondanks de onduidelijkheid die toen heerste, provincie Friesland het besluit heeft genomen om toch gewoon door te trekken met Tialf. En daar plukken we nu ongetwijfeld de vruchten van. Hoe de procedure nou verder gaat is nog net heel duidelijk. De KNSB beriet hem nou op. Zoetermeer zou ook doorgaan. En hetzelfde geldt voor Tialf, dus wij gaan ons nu beraden op de toekomst. Wat gaat u daarin doorslag laten geven als het gaat om de toewijzing van die topsportstatus? Dat weten we nog niet, nee. En zo liep het hele spul weer op een nij te beginnen. Zonder Almere, maar nog wel mooi Zoetermeer als concurrent.